Hallo, wij zijn Ruben en Branko. Misschien zag je even de stoep, maar dat maakt niet uit. Wij gaan vandaag een reportage maken in de Vondellaan. Kijken hoe de mensen gaan reageren. En ik ben de interviewer en dat Branko. Nee, ik ben de cameraman. Branko is aan het kijken. Zo, mooie achtergrond, hè? Na. Even wachten. En daar komt mijn oma aan. Nou, dat is een heel ding, maar dat is een heel zandwoord, dat is hondenpoep. Ja, maar ja, er zijn tegenwoordig mensen die hebben dat nou eenmaal. En wat vindt u ervan, van de Vondellaan? Vindt u het gezellig? De Vondellaan is heel gezellig. Harry? Nee, dat valt deze mee. Ja? Komt de bal hierop. Oké, maar dan gooit u hem gewoon terug? Ik gooi hem terug. Oké, een mooi gebouw. Nog nooit eigenlijk zo'n vorm gezien. Totdat mijn opa en oma er kwamen wonen. Aardige buren ook? Ja. Doen jullie ook vaak dingen samen met de buren? Nee, niet zoveel. Maar wel gewoon, jullie vinden elkaar wel aardig? Ja, we komen bij elkaar op de koffie of zo. Dat is het voorbeeld van samen zijn. Wat mooi, hè? En we hoorden al die kanaries schitteren. Dat is een kleine papegaai. Wil je hem even zien? Ja hoor. Ik ben wel aan het dweilen hoor. Oh, maakt niet uit hoor. Kijk, daar is hij. Nou, daar hebben we een papegaaitje. Wil je nog wat zeggen? Nee, tegen de kijkers? Ga je hem zien? Niet zo snel. Zo. Ik kan best hard praten. Maar zou jij de tuin willen veranderen? Nou, ik zou een zwembad willen. Ja? Hoe groot zwembad? Een reuze zwembad? Gewoon of mijn hele tuin. Gewoon als ik de deur uitloop, dan kan ik erin. Maar wat nou als je naar school moet? Dan ga ik er lekker doorheen zwemmen. Zwembad. Een mooie tuin, er staat zelfs een kanon in. Ja, vind je het wel? Ja, wel grappig. Hier is een mevrouw die wel wil over de straat wil praten. Nou, wat vindt u van de straat? Een hele leuke straat. Ja? Ja, met hele lieve buren. Links, rechts, boven, maakt niet uit. Ja? Ja. Jullie trekken veel met elkaar op? Ja, zeker. Mooie straat, hè? Vol met bosjes en bomen en gras. Hier en daar wat iets minder gras, maar dat maakt niet uit, joh. Volgens mij wordt het best goed onderhouden. Het is toevallig dat het blauwe lucht is nu. En dan zie je daar ook nog een kat staan, daar. Die ons leuk aan staart. Die nu weer naar zijn baasje gaat.